Dit is Bilal. Hij verhuisde in 2014 van Marokko naar Brussel. 6 maanden later sprak hij Nederlands. Fahed wil zo snel mogelijk zijn diploma en een nieuw leven starten in het buitenland. Nora wil zo lang mogelijk thuis blijven wonen, toch tot de dag dat ze zal trouwen. En ik ben Reyan. Bilal, Nora, Fahed en ik zijn klasgenoten in het 6e jaar toerisme van het Imelda Instituut. We stonden klaar om de wereld te veroveren, maar toen was er corona. Dit is ons verhaal van de afgelopen weken en maanden. Dit is het laatste jaar. Het belangrijkste bij yoga is eigenlijk dat je gewoon naar jezelf kijkt. Je hebt je mat. Als iedereen op zijn hand kijkt, dan is er geen enkel. Zo positie. Ik ben echt iemand die echt extravert ben. Dus mensen direct als ze spreken met mij weten wie ik ben. Mijn karakter, mijn personaliteit is mij. Als je dat niet graag vindt, is het je probleem. Maar ik ga me niet adapteren en veranderen voor u. Ik heb nooit het gevoel gekregen van allee, ik moet verstoppen hoe ik ben. Moet ik zo zijn? Moet ik meer rustig zijn? Nee. Ik denk dat vriendschap echt iets belangrijks in je leven is, want iemand kan niet alleen blijven. Mensen die altijd alleen zijn, die geen vrienden zijn, zijn niet gelukkig. Het is belangrijk als mens om contact te hebben met andere mensen, te spreken. Doe dat zo. Als een beetje. Tijdens het corona, als we moesten thuis blijven, was het moeilijk om niet mijn vrienden te zien. Als we konden ons bellen op FaceTime, was het toch moeilijk, omdat je hebt geen fysieke contact met je vrienden. Als je valt, probeer je terug opnieuw. Dat is net zoals het leven. Als je valt, probeer je terug opnieuw. We mogen niet meer gaan sporten, er zijn geen restaurants meer, geen cafés meer, we mogen niet meer naar de cinema. Dus eigenlijk mogen we niks meer. Wat denk je daarvan? Want je bent nu jong. En nu gebeurt dit. Vind je ook dat ze daar meer rekening mee moeten houden? En hoe zie jij dat? Het leeftijd van 20, 25 jaar moet je echt in maximum profiteren van dit leven. 25 jaar dat is echt een belangrijke leeftijd in het leven van een persoon toch. En we zijn nog jong. Jullie hebben jullie jeugd gehad, ons nog niet. Ik vind het moeilijk nu, want ik ervaar het wel dat mijn jeugd echt op een stop is gezet. Eigenlijk we zitten in een gevangenis, maar nog vrij. We zijn moe van het niks doen. En ook van altijd in de media en zo corona te horen, dat is embêtant. Er is altijd iets, ja, en corona. Ik heb die een woord nooit zo gehad. Echt waar. Het is niet aangenaam om thuis te zijn, want als je thuis bent heb je andere dingen dat je kan doen en je hebt de motivatie om je taken te maken. Mevrouw, mijn routine is echt verpest. Hè. Niks doen, de hele dag thuis blijven. Online les volgen, later, kei later. Gaan slapen en kei later. Opstaan, corona verpest alles. Je bent niet echt altijd bezig. Je bent gewoon thuis bijvoorbeeld. En dan begint je te denken. Ik vind dat ik niet veel heb weggeleerd. We hebben geleerd om te leren, maar deze keer hebben we geleerd om te slapen. Nee, mevrouw, niet zo. Goed, Bilal. Ja, ook geen Gilles. Niemand. Geen kat. We komen vaak hier om iets te drinken of zo. Sinds dat ze de bar hebben gesloten zijn we niet gekomen. Dus. Ja, het is echt raar om hier rond te lopen en niemand te zien. Zo leeg, geen sfeer. Perso qu'il n'y a pas de vie. Perso on est en Walking Dead. Ik begrijp niet waarom het eigenlijk moeten we alleen maar alleen winkelen. Dat gaat niet de risico's verminderen. Het heeft niks mee te maken als je met iemand kleren gaat kijken. Ik denk niet dat de meeste besmettingen voorkomen in winkels. Echt niet, want iedereen draagt zijn mondmasker, iedereen wast zijn handen. Dus dat begrijp ik eigenlijk niet. Ik heb nooit niemand gezien dat is thuisgebleven en is naar de winkel geweest en is besmet geworden. C'est pas ma taille. Combien? Je rentre pas moi dans ça.
Mais si, C'est même pas la... avec un peu d'effort. Ik vind het belangrijk om alleen mijn vrijheid te hebben, want ik hou niet van mensen die me gaan zeggen van jij mag dat niet doen, jij mag dat niet doen, want als je mij vertelt dat je iets mag niet doen, zal ik dat willen doen. Je bent fier. Toe. Om zo jong te zijn en niet onze jeugd normaal kunnen leven, dat is echt moeilijk voor ons. Bonne journée à vous aussi. Er zijn mensen die niemand hebben rond hen om te spreken, of er zijn jongeren die geen vrienden hebben, of die zich in zijn eentje voelen in de wereld. En je begrijpt dat er zijn mensen die komen op het moment dat ze willen zelfvermoord plegen. Er zijn wel toch momenten gekomen waar ik me niet zo goed voelde, omdat ik me afvraagde van wat doe ik hier op aarde? Enfin, wat is mijn mening hier in deze wereld? Ik zie waar het leven zal me brengen. En we zullen wel zien wat er zal gebeuren voor ons. Si je t'énerve à ce point-là, dis-moi pourquoi t'es amie avec moi. Enfin, tout, ik word boos op mensen. Il y a un problème ou... Mijn ouders waren tegen het feit dat ik bokste toen ik klein was, omdat ze vonden dat het een jongenssport was.